Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. 2 fantastische singer-songwriters uit Canada en Amerika waren ze te gast. Jawel, we blikken vooruit op de voorstelling Pianohoes en het Liefwater Bieroproer. We beginnen met de gekke band en de zangeres Nienke Dingemans. It's taking up all my time. It won't go away. But I won't let it slow me down. 'Cause I won't let it stick around. There's a devil on my shoulder, and he wants me to choose. No, I don't know where the angel's gone, but maybe it's hiding from the blues. No, but I ain't staying around, 'cause I ain't staying in this old ghost town. I'm moving on, but I won't let it slow me down. 'Cause I won't let it stick around. There's a devil on my shoulder, and he wants me to choose. But I ain't listening, 'cause I don't wanna curse of the blues. Look outside the kitchen window, and I hear it suddenly. You know I hear the demon knocking at my door. But I won't let it slow me down. 'Cause I won't let it stick around. And I feel something calling me down. Oh, this little demon isn't gonna stick around. No, it ain't coming back. Ze komt uit Brabant, hartstikke jong, geweldig talent, nij album uit. En ik ben blij dat ze maar haar bandje hoe het is. Nienke Dingemans. Straks praten we piep van haar en we krijgen nog meer live nummers van haar hier in de studio van Noorderwien. Maar we gaan eerst even ergens over praten. Een mooie vaststelling is op dit stuit Geerne in het centrum van Ljout. En het gaat over het Liefwater Bieroproer.
Het wat? Ja, het bieroproer. Dat is geen geintje. Ik net een idee van een regisseur of een scriptschrijver, maar het is een werkelijk verhaal. En hier van de Haatrollen wordt vertolkt door Ines Timmer. En die ga ik hier op de bank. Ines, mooi dat je er bent. Welkom. Dank u wel, Willem. Fijn dat je wezen mij. Ja, je bent een beetje jelwijs nou, denk ik. Hè? Hoe zit het eigenlijk? Nee, we hebben... Of we hebben nog volle meer te gaan? Juist de première gewoon. Dus er komen er nog 8. 8. Ja. Ja. Hier is toen ooit van het verhaal van het bieroproer in Ljouwertjet. Nee, ik hier wel, omdat ik wel stadswandelingen door mijn Zwitsers en Duitsers toch Fransjet en orensteden in Friesland. In de tijd dat ik net speel ik hoor, corona. Hier ik wel jet van de Scheringers en de vetkopers. Vage oorlog, ja. En, maar het bieroproer dat weer nee voor mij. En dat zal eerst er altijd weer wat bij. Hoe bist je bij deze vaststelling te lonen, kan? Burg heeft mij vregen. Pieter Stellingwerf en Kees Botman die hebben mij vregen. En ik zoek al jeder eens een keer met hun wat dwaan. Maar dat gongt doe ik net trof vanwege corona. En dit is wel. Qua planning is het voor mij heel ongelukkig. Want het rint parallel met Baas Gele Taxi. Première is van oktober in de Harmonie. En maar Kees Botman die begon te vertellen. Treienzin dacht ik van ja, dit ging gewoon dwaan. Dit is zo leuk. En het geerwerk in mijn buur is ik zo'n avontuur. Want het ben cowboys. Dat zei je me van de week. Het ben wel cowboys. Ik zei ja, dat ben ik, ja. En het is een hele andere manier van werken. Als ik wend ben in de oude ronde 30 hier. En het is echt gewoon... het is locatietheater, Ja. maar het is ook heel erg doen, hè? Ga ik het hier actief. Ja, maar dat is typisch des buurts, hè? Ja, er moet actie komen. Ja, ik heb 12 voorstellingen van hun show. Want dat is van ingenieur Lely op kwam weer de zon. En Jumping Jack. Jack Middelburg. Nou, geweldig. Geweldig. Ik houd er wel van. Ja, en dit midden in het centrum. Ja, Hoe valt dat tot nou? Je zit op kelders. Ja, dit is heel bijzonder. Want soms herinneren niet een mensen, die komen dan uit naar huis en die hebben het in de gaten dat ze er ijs net langs rennen moeten. Dus het is echt heel geïntegreerd in het staatsbeeld. En dat we in het begin wel, want we konden natuurlijk echt net op locatie repeteren. Dus dat we, want ik zal net de volle vertellen, maar de rieden ik heftrucks en de rieden oren dingen. En we spelen echt mij de stad, mij de huizen, mij het decor zelf. Of de stad is uw decor. En om daarmee zo weinig oorrentiet en taarrieding daar zo in te springen, nou, dat is natuurlijk echt een avontuur, ja. Even het verhaal, even in het kwart. Het bieroproer, wat is het? De mensen mochten alleen nog Ljouwerter bier drinken. De Ljouwerter bierbrouwers die waren beschermd, zeg maar. En het bier in Ljouwerter werd brouwd, maar het werd uit de Grefner. Dat is natuurlijk dat weer een kloaken, dat weer een open riool. Dus dat bier dat weer net lekker. Nee, je wordt nou aan het drinken, maar toen helemaal niet. Nee, hè? toen helemaal niet. Nee. Maar goed, orendranken, dat wie ik lastig natuurlijk. Werd er weer natuurlijk niet goed. En dan dronken ze wel Haarlems bier. Haarlems kuitbier. Maken van gruit, net van hop. En dat weer maken maar het zon, dat filteren weer door de dunen. Dus dat weer heerlijk en volle beter van smaak. Maar dat mocht je dan in Ljouwert net drinken. Dus dat werd dan op een gegeven moment illegaal dronken. En dat had dus die hele krieg. Ja, maar daar kwam ruzie over, hè? Ja, daar Gedoe. kwam die oorlog hoor. En wat ik dus dat weer voor mij een reden om voortdadelijk te zeggen van ja, ik wil je graag om mij doen. Zij loeken dus een parallel maar de situatie nou. En dan mag je dus vaststellen dat de gildes, dat zijn dan de lokale winkeliers. En de dreiging van Boet nou, dat zijn dus de vetkopers. En de dreiging van Boet nou, dat zijn de Scheringers, dat zijn de webshops. En ik moet zeggen, ik ben laatst op een jong nog door de voorstreek rond en toen dacht ik van, dit ziet er helemaal net goed uit. Als je altijd alles online bestelt, en ik de 50-plussers hebben ze daar gewoon het online bestellen ontdekt, dan gaat het echt ten koste van de lokale winkeliers. En dan krijg je dan voor zo'n voorstreek wordt dan een gebit met rotte kiezen, met gatten erin, met leegstand, met 1 euro shops. En dat maakt net. Maar ja, ik snap het probleem, ik wel. Het is natuurlijk zeker, ja, zo'n corona, het is verrekte makkelijk om online te bestellen. Maar mensen moeten hun wel bewust wezen dat ze daar een verantwoordelijkheid in hebben. En als je altijd online bestelt, dan gaat het ten koste van de winkels. En zo'n winkelstraat als de Kleine Kerkstraat, daar ben we collectief heel grutskop. Maar
Maar het wel waskeepje en zuivel en andere dingen. En dat je er net mee komt, net houdt het op. online. Ja, precies, dat is het. En dat geldt voor de middenstand, het geldt ook voor de cultuur. Als de mensen net meer naar de theaters komen, dan shut op een gegeven moment iemand op van zijn laptop, van zijn Netflix en zei van, er weer toch ik zo'n mooi theater, de harmonie, wat is daar mijn bad? Ja, dat hebben ze tegen die, want de mensen kwamen niet meer. Dus we hebben zelf die verantwoording en die verantwoording en die moeten we nemen. Dit is een beetje een preek, maar dat we... Dit wil ik weer helpen snijden morgen. Dus dat komt helemaal mooi te plakken. Dat is helemaal goed. Even vragen, doe je een rol? Wat speel je? Mijn rol is Doet Dekema. En dat is ook een historische figuur. Die is ik als vredestichtster de skiernis ingongen. Maar ja, het weer meer een dappere poging. Ze had net volle bewerkje kind. Haar man is verstoorn. Die weer olderman, Boargemaster van Ljouwert. En die is op een gegeven moment verstoorn. En daarna is het natuurlijk evenwicht, het liekwicht tussen de scheringers en de vetkopers in Ljouwert is verstoord. En ik maak je de mensen een beetje duidelijk. Ik maak je de parallel met de situatie Joert van lokale winkeliers en webshops. Maak je een beetje duidelijk. Ik maak 2 liedjes jongen die Sarah schreeuwen had, Sarah Dekker. En zij had de muziek maken en de tekst. En dus ik maak het iepenje, ik maak het weer afsluiten en ik maak me heel groot hinder zitten. Ik zeg het, een soort aluminiumachtig. Ja, daar kan ik nog mooi verhalen over vertellen. Dat zal Kees wel heel leuk worden. Op een gegeven moment vreeg ik Kees bij de repetities, mag ik jou wat onbehoorlijks vragen, hoe ver kun jij met je benen uit elkaar? Ik zei, nou, moeten wij net eerst even een hapje eten of zo, is toch? Maar het ging dus om het hinder. Ja, dus, het is een heel groot aluminiumhinder. En en ik werd er Allian opholpen terug, Sigrid en Fokke. En het is een fantastische ploeg. En Drepke en ik maak mijn oren schonken op dat hinder. En ik zit nog in een bakje maar in heegwerken. Dat vind ik dus fantastisch. Ja, het is echt een avontuur, ja. Leuk dus weer. Dankjewel. Ines Timmer. Hier van de Haatrol dus bij het Liewaarder Bierenproer. De naam voorleven, Sarah Dekker. Dat is artiestennaam Moonloops. Die heb ik aan de weken te gast gehad. Ze had een uur lang verteld over haar eigen muziek. Maar ze had dus muziek verschreven. Ze doet nog een liedje. En dat kun je weer omzien op youtube.com/Noorderwien. Even bij de Ien op Ien Peteren podcast. Sarah Dekker dus bij deze. Zoek even op een site van het Liewaarder Bierenproer. Wanneer het nog opviert wordt hier in het centrum van Ljouwert. En waar nog kaarten van binnen. Dan weet je waar je te plakken. Maar het is een fantastische vaststelling, dus wat toch nog belangrijk net stenen, maar erheen. Kijk eens van Pianohoes. Het is een prachtige vaststelling van Herman Woltman en Ella de Jong. Zij binnen hier in de studio. Straks het verhaal, maar eerst de live opnames van dit prachtige duo. Het is voor eeuwig en soms dan nog het zeer. Dus kroedig graaide, die binden net mee. Dus leefde voor dit landschap, het lieke, zag gewoon. Maar een land zonder vogels, dat valt uit de toon. Maar als het zinnenjocht door het tweede wetten schiet, komt alles dichtbij. De vogels omheeg, de zee in beweeg en wij verdween.
komt alles dichtbij. De vogels ommeeg, de zee in beweeg en wij verdwijnt. Ja, als het zinnenjocht door het tweede wetten schiet, komt alles dichtbij. De vogels ommeeg, de zee in beweeg en wij verdwijnt. Als het zinnenjocht door het tweede wetten schiet, komt alles dichtbij. De vogels ommeeg, de zee in beweeg en wij verdwijnt. Als het zinnenjocht door het tweede wetten schiet, komt alles dichtbij. De vogels ommeeg, de zee in beweeg en wij Piekenvel, Herman Woltman, Ella de Jong. Ze zijn weer onderwijs met hun pianohuis, pianohoes. Mooie vaststelling, met een mooi theatraal verhaal, maar vooral ook hele mooie vestjes. Ella, nog even het verhaal van pianohoes, want je bent er intussen al even mee op paard, hè? Ja, zeker. We hebben een heel mooi jaar gehad en we gaan nu een klein beetje nog in reprise, maar binnenkort stopt het. Maar Definitief? Ja, toch wel. Ja, you never know, hè? You never know. Oké. Het verhaal nog even. Ja, het gaat over een klein meisje, Lena. Die zit veilig onder de piano van haar moeder. En die moeder geeft les en begeleidt zangeressen. En dat meisje heeft een heel veilig plekje daar gevonden. Maar naarmate ze wat ouder wordt, dan begint dat pianohuis toch wat scheuren te krijgen. En vraagt zich af, wie ben ik eigenlijk in de wereld? En dan volgt een heel avontuur. Een prachtig mooi verhaal. Hij heeft tussen een aantal keren opviert. Die begint ik nog een paar keer dwaan. Onder andere mij Velofsky, hè? Die had ik mij werken. Hoe weet ik die werking eigenlijk? Ja, Velofsky is een geweldige muzikant en ook een heel fijn persoon. En ja, als ze kan, dan doet ze graag mee. Daar ben ik heel blij om. Dus, Hoe ben je bij haar kwam? ik herinner me dat we een project met soldaten hebben gedaan met haar. En zo heb ik haar leren kennen. Dus ooit in een, het is alweer een tijdje geleden, soldaten. Hè? Ja. Had deze vaststelling zich nog verder terug ontwikkelen? Of is hij gewoon, op een gegeven moment stiert het ergens en zei je hem de komende tijd nog weer uitvier? Ja, de corona is er overheen gegaan. Nee, gaantje. Nee, de ontwikkeling gaat altijd door. Ook vandaag bijvoorbeeld heb ik iets met een loopstation gedaan. Ik weet niet of dat nog goed bevallen is, maar dat had ik gisteren opeens bedacht. Laat ik het gaan doen. Ja, want het stiert eigenlijk nooit stil bij hem, hè? Nou, het is wel, je moet altijd dingen vernieuwen, anders dan wordt het dood of gaat het saai worden. Dus vandaar. Maar ja, soms dan lukt iets en soms lukt het niet. Maar ik ben nieuwsgierig hoe het klinkt. Nou, ik vond het hartstikke mooi klinken.
Nog een paar keer dus. Ja, 25 september in Lewinsky. Met Velofsky dus. Even afhankelijk van wanneer je dit programma sjoggen of harkje. Snijdt een beetje dus 24 in Lewinsky. En dan is Velofsky direct bij, hè? Ja, dan doen we de muziek van Pianohuis. Ja, en met de prachtige klanken van V. Ja. En dan nog, nevens mij uit de holle oktober ergens. Ja, klopt. 7 oktober in Theaterkerk Nes en 8 oktober in De Lawaai in Drachten. En dat is het slotconcert. Ja, Het einde. ja huilen. Iemand met nieuwe dingen bezig? Ja, we blijven in ontwikkeling, zeker. Er is net weer een nieuw nummer gemaakt, dus die doen we zondag ook. Dat schreeuwen en spelen, dat hoort nooit weer op. Nee, zeker niet. Nee, liefde voor muziek, hè. Prachtig. Zorg ik even op de site. Pianohuis dus. Herman en Ella. Nog een peervaststelling erin, maar dat is echt definitief clear. En dan kom je gewoon bij mijn nijwerk. Want die stop je nooit weer, toch? Als het goed is niet. Nee. Ja, tenzij we op een gegeven moment overlijden, maar dan stopt het definitief. Maar... Daar worden we nog net op night. Nee. Welk noem ik hem nodig? Fiat, dat is eigenlijk een heel wichtig... ik begin opeens Fries te praten ook. Mij mooi, hè? Hoe zou dat komen? Ja, ik versteer het wel. Dat is een heel belangrijk liedje van de voorstelling. En het is een Frans liedje natuurlijk, Fiat, klein meisje. En Ella gaat dat zo zingen. Live in Noorderwien. Renvoyer toute l'angoisse, faudrait garder la nuit. C'est rien, fillette. Même les pendus s'arrêtent si tu n'as pas peur. Dors bien, fillette. Les chansons paraissent en rêve. Tous les enfants te saluent. Les jours étaient durs, mais pas finis. C'est ce que tu fais aujourd'hui, apprendre et jouer. C'est une fête, fillette. Et l'histoire se répète, tout le monde comprend l'enfant. Mais vous êtes ma fillette. "25 years down in the hole, I never heard a word from a mumbling soul. The day was night and the night was black. Now to leave Angola prison, lying on my back. Seasons changing overhead, while I lie here cold on an iron bed. Even a train can jump the track,
I'll leave Angola prison lying on my back. Change life, change death. Change that rattle with my every breath. Me and the devil, we made a pact. I'd leave Angola prison lying on my back. Me and the devil, we made a pact. I'd leave Angola prison lying on my back. Ja, wauw. Nathan Bell. Hij komt uit Amerika, is op dit stuit on tour. En ik moet zeggen, als het van mooie kerel vestjes hoort, dan kist zeker bij deze fantastische muzikant op de plak. Hij is op dit stuit in Nederland, doet een aantal optredens. Nou, de aanleiding van dit album, dat is al een jaar uit, maar toch, het is fantastisch. Luister het alles op Spotify, bestel het natuurlijk. Dit gaat hij maken. En het is een prachtig album met een heel soort goede songs, Mr. Bell. Welcome to the show. Welkom. For having me. Thank you very much. Now touring only in Holland, or do you do more countries here in Europe? I just came from the UK, from Scotland and England. You do more gigs in Scotland. I saw a documentary with you. It was touring in Scotland, isn't it? Yeah, very much so. Why was that? They liked me there because of what I say and how I sing it. They followed you with the camera. Followed me with the camera for 5 or 6 days, and right through a big hurricane, the end of that big storm that they had that year. So everybody had to get there the hard way. You like to play in Europe? Very much. Don't play much in the States, mostly in Europe. Why not? Better here for songs. You released an album, I think about a year ago. About 3 years ago. 3 years ago. Well, COVID, so everything slowed down. So it's been out for about a year now, but it took a couple of years to come out. What's the story of this record? Stories about my country, which is I can't use the words on television. Not doing so well. It's about the people in them, in the country mostly. To live there, is that a mixed feeling? Very much so, yeah. It's a very different place to be than it was when I grew up. How did it start with your music? Did you were young when you learned to play play the guitar and write songs? I started playing as a trumpet player, very young, and then I switched to guitar, and then I started writing songs just because I couldn't find songs that said what I wanted to say. It was easier to write them than look for more. How do you write your songs? Do you have to be alone and just playing on the guitar? I mostly write them while I'm doing something else, and then I change them over to the guitar later. So if I'm running or writing or driving or thinking, traveling. Hij speelt graag in Europa, nog liever in Europa dan in Amerika, vertelt hij correct. Dit album, dat wie eigenlijk al klaar, maar had hij pas vlindie released. Hij zei, het gaat eigenlijk over Amerika. En ik ken eigenlijk op televisie en radio net zeggen wat ik van dat land vind. Dus een heel dubbel gevoel had hij er dus eigenlijk oer. Dat is een mooie documentaire, hoe hem uitkwam trouwens. Dat hij on tour wie in Scotland, daar mag hij heel graag spelen. Luister maar eens op Spotify, want dan kun je wel eens zeggen wat hij vindt van Amerika en het leven daar. Dat is heel wat oors dan het moment dat hij daar jong weer. About the record, because you're now playing solo. Is it a solo album or did you play with the band? No, the album has a band on it, but mostly I played with a drummer to record it. Then we added some of the pieces, and we got the singers, like the singers that are listed on the front later. You had some special guests there. Yeah, Patty Griffin and Regina McCrary and Aubrey Sellers. And on the vinyl record, there's a woman named Ada Dyer. So they're all very, very good. They all sing very much more pretty than I do. Well, I like your sounds. I like your sound very much. Is this the best life you want to have? Touring, playing? Well, I only tour a little bit because I teach.
at home, and I stay. You're on the school. Teach there. I teach at a community center, guitar and music, and so I only tour maybe 4 or 5 weeks a year. That's enough. It's easy. At my age, it's easier. You're still young, isn't it? Oh no, not young at all. Great to have you on the show. Thank you very much. Prachtig album nogmaals. Nathan Bell, zie je het op internet of bestel hem. En hij komt ook nog even op tour. Dan maak ik even mijn leesbril op doen. Ja, getting old. I need to read with the glasses. Me too. Hij speelt nog in Spijkerboord. Zocht het vooral even op in het Keerpunt en Rode Haan. Dat is mij dat Greenslaan, Westeremden dus. Home in the Garden, Nathan Bell. What's the title of the song you're going to play now? American Gun. Live in Noorderwien. I'm a red, white, and blue American gun. Johnny come marching in your native sun. Wherever you go, they'll know where you're from. I'll stamp your passport, the American gun. Kickback, the American gun. I'm starting something, I'm getting things done. I'm the very first word in the story to come. I'm literary, the American gun. And I got one job and I do it well. La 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 la. I'm a 44 Magnum American gun. Your lizard brain, I screw everyone. The credits roll. The reckoning comes, I'm cinematic, the American gun. And I got one job and I do it well. La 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 la. Silencer on the American gun. I'll let you stay quiet, I'll let you play dumb, but I'm the answer on the tip of your tongue. Occam's razor, the American gun. And I got one job and I do it well. La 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 la. La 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 la.
Ja, hij is aan tour. Geweldige Amerikaanse singer-songwriter Nathan Bell. Dus je vooral ook op internet waar die hoorl nog speelt. Maar ik vond het in ieder geval ontzettend tof dat hij hier in de studio een pinnoemer spelen woer. Dat is ik echt van de gast die we aan het begin van het programma al even jet had. Nienke Dingemans. Zij is hier met de hele band. Ze komt van origine uit Brabant. Ze had een prachtig album uitgebracht. En liet zich omschreeuwen als een geweldig jong talent. En ik vind het altijd mooi om daar echt een podium aan te bieden. Nienke, welkom. Welkom in Noorderwien. Dankjewel, dankjewel. Je hebt Brabantse roots, dus het Fries ben je nog niet helemaal machtig, denk ik. Hè? Nee, ik moet nog een beetje oefenen, denk ik. Kom wel. En ik kan een beetje Nederlands, dus we komen er altijd uit. Stel eerst even de band voor. Nou, op drums hebben we Ipo. Op bas Joris. En op gitaar Jan. Hoe lang speel jij al? Hoe lang ben jij al bezig met, ja, wat is het, blues, Americana, het is van alles een beetje? Combinatie van alles. Al best wel lang eigenlijk. Sinds, ik ben al eigenlijk heel mijn leven aan het zingen. Iedere zangeres heeft dat denk ik bijna wel. Echt de blueskant. Ik denk dat ik dat sinds mijn 10e ongeveer, iets later, 12e zo begon te doen, 11, 12. Dus... Waar heb je het ontdekt? Gewoon via internet en YouTube filmpjes of van huizen uit ook nog? Nou, eigenlijk zelf. Mijn ouders die houden wel van muziek, maar het zijn geen muzikant of zo. Dus ik heb eigenlijk zelf een beetje die muziek leren kennen. En, Waar begon het mee? Met oude opnames of met nieuwe artiesten? Het is begonnen met Beth Hart, de zangeres. En dat is eigenlijk via daar naar Tedeschi Trucks Band, naar de combinatie met jazz en soul een beetje. En dan ook naar Muddy Waters, Bonnie Raitt, B.B. King, die kant op allemaal. Dus, Ja, op een gegeven moment duik je in zo'n wereld en dat houdt ook nooit weer op. Hè? Er is zoveel moois gemaakt. Hè? Ja, zeker. Zeker wel. Dus, Was het gelijk wel de blues die jou trok? Ja, wel gelijk. Het is begonnen met blues en dan vanuit daar naar country, Americana en eigenlijk de andere Amerikaanse roots muziek, zeg maar. En wat ik altijd heel nieuwsgierig vind, want je zit lekker thuis en op mijn laptop en computer en dan kijk je filmpjes en dan luister je dingen. Wanneer komt het omslagpunt dat je denkt, ik wil er zelf wat mee doen. Ik wil zelf professioneel gaan zingen. Ik wil ook nog een instrument bespelen. Nou, dat kwam bij mij ook wel heel vroeg. Ik denk dat ik heb zangles genomen denk ik op mijn 10e of 9e. Ja, 10e denk ik. Dus vanaf toen wist ik al wel van, dit vind ik wel heel leuk om te doen. En op de middelbare school, toen ik daar begon, ben ik piano gaan spelen. En uiteindelijk ook nog gitaar. Dus ik denk een beetje toen. En echt met de coronaperiode ben ik met eigen nummers begonnen. En toen wist ik wel echt van This is it. This is it, ja. Zit je nog op school? Ik zit nu op het conservatorium in Rotterdam, op Codarts. Volstrekt logisch. Ja. Wat doe je? Zang? Dus zangpop. Dus, Ja, en doe je dan ook blues? Want heel vaak bij de conservatoria werd je vaak de jazzhoek nog weer ingeduwd. Hè? Het was klassiek of jazz, maar dat is tegenwoordig niet meer zo. Hè? Tenminste, op de opleiding waar ik zit niet. Dus bij de pop kun je eigenlijk alles doen wat pop omvat. Dus dat is ook blues en soul. En zelfs een klein beetje jazz als ze dat wil. Dus, En de studio ingedoken. ja. En een album uitgebracht. Ja, zeker. Hoe heb je het aangepakt? Nou, eigenlijk is het begonnen doordat ik les had bij Sanne Verbocht op muziektheorie. En haar vriend Joost Verbraak, die had een studiootje thuis en ook zelf muzikant. Speelt met Jan bij Verbraak van Bijnen. En die zei van, joh, wil je eens een keertje komen opnemen? En zo hebben we demo's gemaakt. En dat is zo een beetje begonnen en een beetje uit de hand gelopen, zeg maar. Dat kun je wel stellen, ja. Maar het is wel een heel mooi album geworden. Devil on My Shoulder. Heb je de titel zelf bedacht? Ja. Klonk wel stoer. Klonk wel stoer. Ja. Zit er nog een betekenis achter of gewoon het bekt wel lekker? Nou, en het bekt wel lekker. En het is ook de titelsong natuurlijk van de EP. En Ja, en de blues en de duivel, dat heeft wat met elkaar, hè? ja, vaak wel. Hè. Robert Johnson, hè. Dus Een mooi begin dus, hopelijk van een, ik neem aan, lange carrière. mag ik hopen, ja. Ja, dat zijn wel ambities, hè? Ja, zeker wel. Helemaal tof dat je er bent. We laten je nog niet gaan. Ik wil graag met de band nog een paar nummers voor je horen. Welke speel je nu? We gaan Mississippi Road Blues nog doen. En Tennessee River. En zien we vanuit daar wel. Nienke Dingemans, live in Noorderwien. Gonna roll on down
gonna hold on down these Mississippi roads. 'Cause I need to find a place that I can call my home. So I'm gonna search early in the morning when I hear the bluebirds sing. So I'm gonna search early in the morning when I hear the bluebirds sing. And I'm gonna search for the troubled soul within. When I come home late, the bluebirds ain't singing no more. When I come home late, the bluebirds ain't singing no more. Some legs follow me home, and other rays coming through my door. So I say, hey blues, get off of my front porch. So I said, hey blues, get off of my front porch. 'Cause these Mississippi songs, they yours to you. So I'm gonna roll on down these Mississippi roads, 'cause I need to find a place that I can call home. And so I roll on down these Mississippi roads, 'cause I need to find a place that I can call home. But now when I look around, I see the blues is hunting me down. So I know this blues is where I'm bound. I know this blues is where I'm bound. But I just ain't letting it out. It's waiting on my front porch, and it doesn't make a sound. But it doesn't make a sound. No, it doesn't make a sound. People went down to the river to wash away their sins. People went out to the river to get rid of their fears. Down in Tennessee
Tennessee, where the mountains reach for the sky. That's where the people wonder, where do these sacred waters lie? Some of us were looking for the answers, and others were looking for the evergreen. But they all went down to the river to sing away the blues and the fight. The Tennessee River. You could write 100 novels about all the stories that were told. You could sing 100 songs about all of the broken souls. Dirt at the bottom are all of the innocent lives. All of them that were left behind. Some of them were looking for the answers, and others were looking for the evergreen. But they all went down to the river to sing away the blues and the fight. The Tennessee River. Marlene said about the blues, now I know she was talking about. Some of us went down to find out. Look down in the water and saw the pictures floating down the street. 1920 photographs of men, women, and children. Some of them were looking for the answers, and others were looking for the evergreen. But they all went up to the river to sing away the blues and the fight. Tennessee River. Ja, onthoor die namen. Nienke Dingemans. Together met haar bandje in de studio. Wauw, wat een talent, hè? En nog heel jong. Ja, die had er 20 nog. Die is echt in het zicht. Album is uit trouwens. Devil on My Shoulder. Zoek vooral even op internet. Want die dame, ik denk dat ze wel eens heel vier komen ken. Misschien was ze vier als de gast die naast me. Hij had in ieder geval een prachtig nieuw album uit. David Newballs, Power Up. En het mooie is, hij heeft het echt nog op vinyl uitgebracht. Vanuit de zin komt hij uit Canada, wij wennen het in Amerika. En je viel hem ook om. Hij is on tour, onder andere hier terug Nederland heen. David, welcome to the show. Thanks for having me. I believe this is the first time you're
actually play and are on tour in Europe, isn't it? That's correct. Yes, first of many, I hope. Yeah. How did it all start with the music with you? Oh, well, when I was young, I sang in a school choir when I was a kid, and then I got into drums and rock and roll, and then we had a band with my friends in early high school, and they'd leave their guitars over at my house because we'd rehearse in our basement, and I started picking up their guitars when they would leave, and I switched over to guitar and been playing guitar ever since. And late teens, I decided I wanted to try to write songs like some of my heroes, and I've just been doing that ever since too. You went to New York. Why was that? Well, I grew up, like you mentioned, in Toronto, and I just wanted to do something new and different once I kind of finished high school and was going to start my adult life. And Toronto at the time, musically, didn't seem as exciting to me as I wished, and certainly not as much as it is now. And New York was the place I was always just fascinated with and in love with, and so I just moved there. And where do you live now? Nashville, Tennessee. All about the music? Yeah, all about the music. Hij komt dus uit Canada, hij is hier opgegroeid. Hij is in bands, like als Jerk vaak hier natuurlijk lekker spelen. Vanwege de Squall-band en al je dat soort zaken. Op een gegeven moment wordt hij echt het werkelijke leven wel in. Toen is hij verhuisd naar New York. Daar had hij zijn muziekcarrière opgebouwd. En intussen is hij dan binnen Amerika ook nog weer verhuisd. This album, what's the story about this record? Made it during the pandemic, and my friend Scott Sachs is a producer and multi-instrumentalist and videographer, and I was trying to find someone to record with. I had all these songs that I felt belonged together, and our kids were playing one day, and I didn't even know he produced, and he brought his bass guitar out, and we wrote the song Power Up. And it came out so funky and interesting, and it was such a good time. I thought, we should do this here. And then because of COVID, we had a big piece of plexiglass in his garage. His wife's a cardiologist. So Bizarre, isn't it? Yeah, so we were being extra careful. And we cut most of it on opposite sides of a big plexiglass until the end, it started opening up and we could get together a little bit. And so we just cut it like that, and it was a lot of fun. Is it a real singer-songwriter record? Is it more like a band sound? It's kind of a hybrid. I mean, there's a band on virtually every song, but it's me and my songs sort of leading the way. But it's a rock and roll record, yeah, for sure. Rock and roll record. Because it was a basement, yeah. Heb je mijn maat bezig met de COVID? Er is een stuk plastic ertussen. Nou goed, op een gegeven moment wat begon te knoeien en te schreeuwen. Zij is eigenlijk deze plaat helemaal ontstingen. Hij neemt het wel even een hybride, want het is nog niet wel een singer-songwriter plaat. Maar hoor ik altijd voor mij een complete band erop. En neemt het zelf ook nog rock and roll. Dus dat is ook wel aardig in ieder geval. Are you always thinking in music and writing songs, or do you need periods when you write your songs? No, it's kind of a steady stream. It's sometimes more steady than others, but I'm always writing down ideas or humming melodies into my voice memo thing, and either recording songs I've already written at home or writing new ones. I kind of try to keep doing it as much as I can, because you get away from it from a bit, and it's like anything. It's kind of like you got to do spring training a little bit to get up to snuff. So, yeah. Hij is eigenlijk altijd wel bezig met schreeuwen van nummers, vooral in zijn hoorlijk. Maar ja, die ene keer meer dan de oren. Nou goed, een echt creatief proces wordt dat onbelangrijk. You're gonna play, I'm very happy about it here in the studio. What's the first song you're gonna play? First one's called Peeler Park. Live in Noorderwien. Peeler Park's where I go when I can't keep my own head straight. I drive that long, lonely road. I've got a million things to do, but they can wait. 5 o'clock in the morning, the sun ain't started to rise, but the hounds are barking inside of me. I've got a problem no one should have died. Oh, a problem that's been growing way down in my soul. Now I can't walk in that house till I get control. Excuse me, stranger, do you think that it's too late? I got a feeling it's worth the wait.
I got a feeling it's worth the wait. I got a feeling it's worth the wait. Well, it wasn't always there, or if it was, well, I didn't know. It kind of caught me unaware, but felt like a place that I was always bound to go. My little girl, she looks at me, the glory in her eyes. She says, I miss you, Daddy, when you're not home. I need to know you're here every morning when I rise. Oh, I talk to a doctor. Oh, hell, I could talk to a friend. But I'm a talking to you in this empty lot till the darkness ends. There ain't no crystal ball out here. There ain't no screen to watch your fate. I got a feeling it's worth the wait. I got a feeling it's worth the wait. I got a feeling it's worth the wait. Well, I already know that the sun is gonna rise. I'm thinking about that day in New Orleans and the fire that burned inside our eyes. And thinking about that day in her arms, how Joan of Arc did what she did. Well, I'm thinking of all the women who stood up exposing secrets that were hid. I'm thinking of all the guys who woke up knowing right from wrong. Well, I'm just thinking about this gas tank empty, and whoever knew it could be so hard to be strong. I'm thinking about the hands that reach out to those in need, and thinking about the love born with every seed. I'm thinking about my baby in bed. Man, I'm glad that you were here so late. I got a feeling it's worth the wait. I got a feeling it's worth the wait. I got a feeling it's worth the wait. Villa Park's where I go when I can't keep my own head straight. I drive that long, lonely road. I got a million things to do, but they can wait. Ja, mooie liedjesvestjes. Ik hoor er wel van. We krijgen er nog hier van David Newbold. Dit is dus zijn plaat. Nagelnij, zou ik maar wel zeggen. Power Up. En dit weer alweer haast Noorderwind. Nog één, noem het er één dus. Bedankt voor het zien en bedankt voor het harkje. Nee, weekend ben we er gewoon weer. En alles is ik weer rond te zien en te harkje op internet. youtube.com/Noorderwien. En dit is hier nog één keer live in Noorderwien. David Newbold. Rainy day heart, you know I understand. I made a promise I'd always be your man. Bad days and dark nights, we always have stayed true. But a rainy day heart, the time is coming soon. Rainy day eyes, they see through my wandering ways. Ain't told no lies, I've been faithful all these days. But
Time so simple in all its mystery. Your rainy day eyes are open, and yes, I know they see. Rainy day touch, soft as a summer breeze, holds the secrets that once brought me to my knees. Rainy day lips, oh, they speak of all your plans. When we kiss, I know I'm not your man. Well, I can't blame you or say that you done me wrong. Your rainy day heart has been lonely for way too long. Rainy day love and never-ending nights. Once we cared enough that we'd put up a fight. Rainy day heart, you know I understand. I made a promise I'd always be your man. You keep it hid well when the sun is shining through. But rainy day heart, the time is coming soon. Oh, rainy day heart, the time is coming soon. You, babe, but clearly I was wrong. I trusted you too much, alright, and now our love is gone. And I call you in a handle, and after I found out, I took my things and went on to station down the road. And I'm taking a heartache train, calling out of town, listening to the train tracks while I'm crossing the line. And I might go up the mountain or down the country gate, but I ain't coming back no more. For you, it's now too late. You knew what you were doing, babe. You've had your lucky days. Our years will never come again. You took the lonely on plane. Tonight I'm taking that express, and I hope life will be good in another place and another time.